Hartstikke leuk dat je weer sjoggen naar je video. Bij de vorige video wie er nogal wat commentaar op het beeld. Het wie wat flats en de focus weer echt net goed. Dus ja, ik hoop dat het nou beter is. Ik ga een beetje lichter, hè? Dan ben ik heel donker. Hè? Ik kreeg daar aan het commentaar op, dus ik zet hem een beetje lichter. Ja, zat je hem dus wel weten, is het natuurlijk Simmer in Friesland. Dus ja, daar kom ik heel veel mensen, die kom je dan bij de boord in Ljout natuurlijk. Om je dan vakantie te vieren. Dus het lijkt me eigenlijk wel leuk om even een keer die meesten deel te gaan. Dit is echt, joh, allemachtigste. Lady M. Hallo meneer. Mag ik je wat vragen, meneer? Mag ik u het vragen? Ja? Ja? Mooi. Ik maak namelijk even een video over de mensen die hier per boot naar Leeuwarden komen. Dus ik dacht van ik zou even vragen, wat brengt u hier naar Leeuwarden toe? Nou. Zal je vertellen? Ja? In ieder geval eerst de familie. Oh, wie hebt die familie Ja, wonen? ik heb hier familie, een schoonzus woont. Mijn broer die is overleden, maar mijn schoonzus woont hier nog altijd. En zodoende. Ja. En hoe lang... Toch, elk jaar komen we hier even een paar dagen liggen. Dus, ja. En is Leeuwarden nou een goede plek om te zijn? Ja, natuurlijk. Want ik zag, u heeft inderdaad wel een flinke boot. Ja, je moet een beetje ruimte hebben. Hè. We zijn met 6 meter begonnen. Oh, nou, dat bent u flink uitgebreid. Ja, dat is nu alleen ons bed als wat. Ja, maar u zegt, u woont echt op die boot? Ja. Altijd? Ja, we hebben voor jaren geleden hebben we ons huis verkocht. Ja. En die heeft, degene die hem gekocht heeft de boot al ingeruild. Dus, oh, die heeft de boot ingeruild op uw huis? ja. Dus zodoende hebt u die boot? Vanaf 2006 hebben we die, Dus u had uw huis te kopen en toen kwam er iemand die zei van nou, ik wil hem wel kopen, Ja. maar ik heb ook een boot. Ja, Ja? was een beetje raar handel, maar ja, toch. Wat dacht u toen iemand dat zei? Ja, nou, we waren naar een boot op zoek om daarop te gaan wonen. Ja. En dus zouden we door Europa trekken. En hebben we ook gedaan met deze. Ja. België, Frankrijk, Duitsland. Dus en hoe lang blijven we dan in Leeuwarden? Nou, ik denk tot het weekend. Dan vrijdag zullen we even de markt bezoeken natuurlijk. En, nou ja, dan zien we weer waar het schip dan weer strandt. Wat zei u nou? Wat zei u nou zo net? Nou, Ik zeg, we komen al zo vaak in Friesland. Ja. Ik zeg, we zijn al bijna half Fries. Kunt u dan een beetje Fries spreken dan of niet? Otman. Piet Paulusma, die kunnen we nazeggen. Ja, maar voor de rest niet. Nee. Mijn dochter die woont ook al een paar jaar. Dus, Dan spreekt u wel Fries. Nee. Maar Hoe wat je een is- inputje krijgt, hoe Nederlandse die ja, maar wordt. Leeuwarden spreekt volgens mij Ook niet zo Fries, hè? Nee, klopt. Nee, er wordt hier wat minder gesproken Ja. inderdaad. Ja. Maar waarom is uw dochter hier dan naar Leeuwarden toe gegaan dan? Die werkt hier in het LMC. Wat is het? Ziekenhuis hier. Oh, MCL heet het hier. MCL. Wat is LMC? Wat mooi. MCL, medische, ja. Ja, een soort van raadsel werd het. Ja, maar ook alweer een jaar of 4, 5 denk ik. Oké. En dat Bijzonder. bevalt Nou, daar goed hier. dat is mooi. Maar ja, toen zij klein waren gingen ze ook altijd mee op vakantie in Friesland. Dus Ja, dat zat het hier wel eens te zien. ja, het is allemaal niet vreemd. En kunt u ook een beetje goed met de buren? In Friesland hier? Ja, hier met de mensen hiernaast. Die komen uit Vlaardingen, die komen ook uit Rotterdam vandaan. Hoe gaat het eigenlijk met de boten mensen? Praat je nog met de buren? Heel makkelijk contact. Ja? Ja, maar ja je legt even stroom aan hier. Je helpt ze vaak even met aanleggen. Ja, hè? En dan krijg je een praatje. Waar ben je geweest en is het daar mooi? En, nou, ja. Maar niet zo snel met mensen die een boot gehuurd hebben. Nee, je hebt ook heel veel huurboten. Nee, ik ben ook geen hoe moet ik het zeggen, een botenmens. Ja, maar daar komt een blauwe boot aan. Dat is gewoon een huurboot. Ik denk 70% in Friesland zijn allemaal huurboten. Ja, hè? En dat zijn toch mensen die huren een keer een boot met 2 gezinnen. En daar krijg je wat minder contact mee, dat zijn niet echt watermensen. Dat zijn Nee. mensen die varen. Ja, die in zitten- plaats van dat ze... Liggen. Oh, een zo. aantal Ze hebben zo'n dagen ding gehuurd, dat ding liggen. moeten ze varen. Je hebt dus vaders en je hebt leggers. Nee, Ja. ja, maar En jullie zijn dan de leggers. Ja, wij varen ook Ja, natuurlijk wel, wij maar wij varen genieten ook. ook van het liggen. Ja. Maar je hebt veel meer te Ja. zien dan alleen maar als je ergens doorheen vaart.
Wij kennen nou Leeuwarden doordat we hier regelmatig komen, maar we zijn gisteren hebben we gefietst door Zuid en toen kwamen we in een gebied wat we niet kenden. Dat is bij En dat Goutum, is ja. mooi. Oh, Goutum, ja. Goutum en daar ja. verderop Ja, en dat soort Ja. dingen. Dus dat is ook mooi. mooie plekjes, ja. Ja, heel mooi. Boot te koop zie ik hier. Ga je een beetje reclame maken? Ja, je reclame maken, hè? Nou, doe maar. Waarom zou ik deze boot moeten kopen, meneer? Waarom dat ik hem verkoop? Nou, nee, waarom zou ik hem moeten kopen? Omdat het een geweldig fijn schip is. Ja, dit is een mooi schip. Ja, En wat kost die? 2 keer de helft. Wat is het? Hij staat te koop voor €308.000. 308, dat is wel heel specifiek. Waarom niet gewoon 3 ton? Nee, kijk, de kopers wilden er altijd wat van af hebben. Ja, ja, snap ik, ja. Ja. Maar waarom verkoopt u hem? Ik krijg een beetje lichamelijke klachten. Oh. De ouderdom, hè? Ja. Dat zou je niet zeggen. Nee, ik zou niet zeggen. Nee, ik dacht er niet direct aan. Nee, met de buitenkant en niet de binnenkant, hè? Nee, snap ik. Oké, maar... Nee, maar wij hebben fijn gevaren met het schip. En we zijn diverse reizen hebben gedaan, ook door Europa heen. Met deze. Met deze dwars door België, Frankrijk naar de Middellandse Zee. En we zijn naar Parijs geweest, we zijn naar een paar keer naar Berlijn geweest. De Rijn, de Moezel. Ja. Oh, de moezel ook. Ja, mooi. Op een gegeven moment komt er ook weer ergens een eind aan. Hè? Ja, en dan verkoopt u hem. En dan gaat u thuis zitten? Ja, ja, want er is geen mooier hobby als varen. Nee, Nee. want dan is het voorbij. Ja, maar nu of over 2 jaar. Ja, oké, maar goed. Mensen moeten, je moet als mens natuurlijk beslissingen nemen. En er zijn altijd beslissingen die niet leuk zijn. Nee, dit vindt u niet leuk. Dit vindt u Ik niet ben ervan leuk. overtuigd dat een van de leukste hobby's is in vrijheid gezien. Kijk, Ja. een camper is ook leuk en een caravan is ook leuk. Maar hier heb je nog meer vrijheid. Als mijn buurman niet aanstaat, ik gooi de touwtjes los. 5 minuten werk. Ik vaar 200 meter verder en ik heb een nieuwe buurman. Ja, ja. Met een tent en een caravan doe je dat niet. Even eruit zitten hoor. Dus, maar wat ik zeg, oh ja, overal is een eind aan. Ja. En wat doet dat met u? Ja, gevoelsmatig. Jammer, maar ja, ouder worden is sowieso jammer. Maar ja, het is niet anders, hè. Nee. Maar als ik iemand tegenkom met een heel klein polyesterbootje van 1,9 meter, dan die wil ik wel inhouden. Oh, zodat u daar... Dat ik Ja, toch nog een beetje kan spelen, Ja. maar dat er niet heel veel geld aan de kade leg, omdat ik steeds minder ga varen. Ja. En dan meer in de regio waar ik woon. En dat is in Zuid-Holland. Ja. Ja. Maar, Maar dat ja. ligt op Nummelsdorp. En, Maar, ja, maar hoe voelt dat? Ja, kijk, ik ben natuurlijk wel wat jonger natuurlijk, maar hoe voelt dat? Want dan ben je eigenlijk een beetje aan het afbouwen, hè? Dat lijkt me zo'n raar idee, zodat je denkt van, nou, ik ben nu aan het afbouwen of zo. ja, ja maar dat is het leven, hè? Ja, Dat is het leven. Ja. ja. En je krijgt het toch niet meer terug. We zouden als ouder geboren moeten worden en als jongen moeten sterven als het ware, hè? Andersom. Ja. Zullen we eens even verder zien, hè? Zodat de meesten die aan boord huurt, hè? Die moeten heel dit varen, had ik nou leerd. De meesten die een boord hadden, die moeten varen. Had ik het. Hallo meneer. Mag u het vragen, meneer? En waar komt u vandaan als ik vragen mag? Van Breskes. Wat? Breskes. Oh, Breskes, dat is Nieuw-Zeeland? Ja, ja. Wij zeggen Nieuw-Zeeland, maar dat is nog verder. Zeeuws-Vlaanderen is dat. Zeeuws-Vlaanderen, oké. Dus u bent wel een eind uit de richting. Ja. Maar ja, als je vertrekt met de boot en je heeft gas, dan kom je hier automatisch. We zijn al in de Louvre geweest en we zijn naar Harlingen geweest. Ja, Dus we trekken gewoon zo door. ja wel een bijzonder accent hebt u ook. Ja, ze denkt allemaal dat ik een Belg ben, maar dat is niet waar. Dat klinkt inderdaad wel een beetje Vlaams, hè? Ja, dat klopt. Mevrouw niet, mevrouw die komt uit Groningen, die praat perfect Nederlands. Wat kom ik hier? Die man die wil veel vragen, die wil veel van je weten. Waarom of we in Leeuwarden liggen? Kom ik hier. Wat zegt u? U zegt Leeuwarden? Leeuwarden, ja. Hoe zegt u het nou? Leeuwarden? Leeuwarden, ja. Ja, ik ben niet anders gewend dat ik zeg Leeuwarden. U legt de klemtoon een beetje anders.
Dat heb ik wel meer. Maar u komt uit Zeeuws-Vlaanderen, zegt u? Ja? En u komt uit Groningen? Ja. Hoe komt het zo bij elkaar dan, denk ik dan? Oh, de liefde. De liefde. Ja, maar ja, in Groningen en Zeeuws-Vlaanderen, je bent veel ver bij elkaar vandaan. Ja. Ja, maar iets Ik, van ik woonde al heel lang hoor in Zeeuws-Vlaanderen. Via mijn eerste man, die was bij Rijkswaterstaat en die is van Delfzijl naar Terneuzen verhuisd. U komt uit Groningen, maar u woonde, eigenlijk, u woonde daar al. Daar al 50 jaar. Ja, dan zijn we naar de familie toe, hè, in Groningen. Hè. Nou, mijn Wij zus- gaan ieder jaar hebben Oh, we zo, dat ja. doen. Maar in de stad of? Ja, mijn zus die woont nog in de stad, ja. Oké. Mijn moeder is een paar jaar geleden overleden. Dus ja, veel familie heb ik ook niet. Dus, Maar gaat het een beetje goed samen, Groningers en Zeeuws-Vlaanderen? Dat gaat perfect. Ja hoor. Ja, hoor. Allebei. Ja. Ja, zuinig zeggen ze allebei. De Zeeuwen zijn zuinig en de Groningers zo. We zijn zonnig, hè? Gaat u dat gebruiken? Nou, ik heb een YouTube kanaal Ja, en ik maak dus video's hier in Leeuwarden en dan Ja. praat ik met de mensen op straat. oké. Nou ja, nu dan in de boten, Ja. niet op straat, maar dat is vandaar. Oké. Dus ik zou u wel een vraag willen stellen als het mag. Ja, maar ik vind het niet leuk bij deze boot dan. Dan zou Nee? ik het liefst bij mijn eigen boot hebben. Oh, maar dit is niet uw boot. Nee, dit is niet mijn boot. Waar is uw boot dan? Nou, dit is niet deze, die volgende. Dus, Niet die, maar die. ja, Oh, zo. die mooie. Moeten we daar dan even naartoe of? Ja, ik loop wel even met u mee. Oké. Het is wel een beetje een... Ik ben zo terug. Oké. Duurt niet zo lang, hè? Nee, doe niet zo lang hoor. Nee. Sorry? 3 kwartier? 3 kwartier ongeveer en dan zijn we wel klaar. Denk aan de touwen. Ja, inderdaad. Het is wel een steile wand hier, hè? Is Ja, het niet gevaarlijk? nee hoor. Je bent eraan, hè? Je ene been wordt wat korter hier, hè? Ja. Oh, bliksem. Klinkt goed. Ja, maar als je niet om denkt en je hebt misschien een paar drankjes gehad, dan lig je ook zo in de vaart. Ja. Nou, hier zijn we dan. Dit is hem dan. En allebei de 22e jarig. Ja. En de hondjes die zijn de 22e jarig. En we zochten een naam. En toen zijn we daarop opgekomen. Ja, dat is symbolisch. Maar dat zijn eigenlijk alle namen van die boten. hè. Ja. En hoe vindt u het hier in Leeuwarden? Nou, we zijn vandaag aangekomen. We zijn er eergisteren doorheen gevaren. En we denken van nou, we gaan er eens eventjes een dagje blijven hier. Eens even de stad in, eens even kijken hoe Leeuwarden is. Was u hier wel eens eerder geweest dan? Ja, alleen met de trein. Oh. Dan zijn we hier naar die botenbeurs geweest. In het BTC is dat? Of? Ja. Ja. Ja, klopt, ja. Nou, hoe bevalt het hier tot nu toe? Nou, tot nu toe prima. Het weer is wat minder. Maar ja, ze zeggen we krijgen weer zon volgende week. Dus we gaan er dan weer van genieten. Toch? En wat is nou het mooie van het op reis zijn in een boot? De rust. Als je met de auto gaat en je zit op de grote weg, dan jak je je aan en dan zie je alleen maar grote weg eigenlijk. En hier, ja, je komt in leuke dorpjes, leuke plaatsen. Overal kun je even gaan liggen. En als je zegt van ik ben zat, nou touwtjes vast en we slapen hier gewoon. Ideaal. En ik heb ook wel het idee dat het wel gezellig is. Hè? De Ja. meeste mensen die zijn wel aardig. Ja, je krijgt heel snel contact met andere boten en ja, je doet allemaal hetzelfde. Hè? Je hebt allemaal zo'n beetje dezelfde hobby dan. En waar heb je het dan zo al over met de andere Ja, we hebben botenmensen? het zo over net wat je tegenkomt of wat er in de omgeving gebeurt. Ja, het gebeurt ook wel dat je niemand tegenkomt. Maar het is, ja, je raakt wel gauw in gesprek met mensen. Al is het maar over het weer. Hallo. Hallo. Hallo, ja, dit is wel een kleinere boot. Hè? Ik loop telkens van die grote boten langs, maar deze is ietsje kleiner. Ja, Hoe kan dat? Geld is op. kromp in de was. Maar hoe slaapt u hier dan ook in of niet? Dat hebben we 1 keer gedaan, maar dat is niet echt luxe. Kan wel, maar Ligt ook niet echt lekker. Nee, er zijn ook wat meer mensen. Hè? Dus met z'n vier hier nou in zo'n boot te liggen, met dat z'n lijkt tweeën me... past net. Ja. Ja, Dan moet je oké. al een tentje of zo meenemen, dat kan nog wel. Nou ja, Ja. het is niet anders.
Wat die is, kan nog komen. Zo is het. Is het wel de ambitie om zo'n grote boot te bezitten? Weet je wat het voordeel van hier is? Je sleept hem op de trailer Ja. en je rijdt overal waar je naartoe wil rijden heen. Ja. En dat vind ik wel relaxed met zo'n kleinere boot. En met een grote moet je vaste lichtplaatsen hebben en ja, je gebied is beperkt. Ja. Dus je moet echt blijven kunnen slapen en dan kun je natuurlijk wel verder. Maar, Oh, gooit ze weer in Nou. het water. Haal ik maar op de tafel. Ja, we moeten gewoon zo... ja. Oh, kijk. Zak jij. Nou, hoe bevalt het hier in Leeuwarden? Ja, goed. Ja? Ja. Wat deed u ervoor kiezen om naar Leeuwarden toe te komen? De rust, de omgeving, mooie gebied, gezelligheid. Het is hier allemaal al. Ja, kende u het al, de stad? Ja. Ja, dit is nu de 4e keer dat we hier komen. En u komt hier graag. We komen hier graag, ja. Wat, is dan, wat zou u dan zeggen dat het leuke is aan Leeuwarden? Ja, wat ik net zei, de gezelligheid en de vriendelijkheid van de mensen. Het relaxte. En hebt u dan ook, want u bent hier al 4 keer geweest, favoriete plekjes hier in Leeuwarden? Tuinen. Ja. Maar ook misschien qua eten of misschien hebt u nog wel een goede aanrader. Verderop zit er een restaurantje bij de Vijver. Daar moet je gewoon een keer gegeten hebben. Oké. Die is echt top. Oei, dat is waar ook. Ja. En als u gaat straks misschien weer verder natuurlijk, hè? Laat u Leeuwarden achter zich. Waar gaat u dan naartoe? Dan gaan we weer terug naar onze eigen stad. Oh, Amsterdam. u komt uit Amsterdam? Ja, Luna. En wat zou je nou zeggen dat het verschil is tussen Amsterdam en Leeuwarden? Er zit niet zoveel verschil in. Amsterdammers zeggen wat ze denken, maar de Friesen ook. Dat doen Amsterdammers ook, ja? Ja. Ik ken niet zoveel Amsterdammers, dus... Amsterdammers zeggen wat ze denken. Daar doen ze niet moeilijk over. Oké. En zou u het ooit overwegen om in plaats van Amsterdam hier in Leeuwarden te komen wonen? Ja. Ja? Ja. Toevallig hadden we het er laatst over. Oh, ja? Ja. Vooral omdat je hier meer de ruimte hebt dan in de stad Amsterdam. En Ja. Amsterdam is niet echt Amsterdam meer. Nee, volgens mij veel huizen die worden ook misschien gekocht door Investeerders en dan komen pandjesbazen en allemaal extra- investeerders, noem maar op. Ja. Verschrikkelijk. Ja. Dus, en als je dan toch weer terug wil naar de rust en de vrijheid, ja, dan is Friesland wel een hele mooie plaats om te wonen. Ja, plus als je uit Amsterdam komt, je hebt daar een huis die kun je verkopen en je komt hier naar het noorden, ja, dan heb je een flinke zak geld ook, hè? Als je het goed doet wel, ja. Ja, nee, Ja. maar in feite, hè, als je kijkt naar de huizenprijzen in de Randstad Ja. en naar hier, dan Ja, er zit een groot verschil in. ja, Maar ik weet ook niet of Friesland zit te wachten tot iedereen hier naartoe komt. dat denk is ik niet. Friesland ook Friesland niet meer, hè? Sommige mensen wel, sommige mensen niet. Dat ligt er net aan. Het ligt er net aan wie je treft. Ja, dat is ik ken waar. mensen die hebben het er niet zo op, maar Nee, de meeste mensen wel, denk ik hoor. Een heleboel mensen wel. En het zit in mijn man's bloed ook nog wel een beetje. Zijn vader is Fries. Dus ja. Maar als u dan naar Friesland toe zou verhuizen, zou u dan ook bereid zijn om Fries te leren? Ja, Ja? ik denk dat het een vereiste is. Het vereist ook nog. Ja, vind ik wel. Als jij ergens gaat wonen, dan moet je wel ook de cultuur daarvan overnemen. Ja. En dat vind ik wel heel mooi. En welke woorden Fries spreekt u dan inmiddels al? Ik? Ja. Beppe ken ik. Dat hoor ik heel veel. Ja. En voor de rest nog niet zo heel veel. Beppe. Nee, Beppe. Ah, Ja, dat vraagt nog enige oefening. dat denk ik ook. Want Beppe op zich, ja, daar kom je denk ik niet, ja, in het Fries niet heel ver mee misschien. Nee, daar kom je helemaal niet ver mee. Maar het valt me wel op dat ook hier in Friesland steeds meer algemeen beschaafd Nederlands ABN-taal gesproken wordt. En steeds minder Fries. En dat vind ik eigenlijk wel jammer. Ja. Want het is hetzelfde als dat je naar het buitenland gaat. Je hebt gewoon echt het gevoel dat je op vakantie bent. Ja, dat is wel zo, ja. Dus u hebt eigenlijk het liefst dat mensen jou in het Fries spreken, zodat je een beetje het idee had dat je in het buitenland bent. Yep. Ja. Nou, mooi, tegen dank. Ja, nou te hakkel in de Martingen deel natuurlijk gewoon hè, van de Prinsentuin. Maar een heel iets stukje juist. Ik ben eigenlijk nog correct dicht. Ik heb ook daar les van, maar les zei iets meer van, doe maar filmpjes maatje uit de bregen tegengeeft, want dan kennen meestal toch geen kant uit. Dat vond ik een goeie niet op zich, dus ik moet nog eens denken, maar vrede. Ja, goeie dag. Hallo. Wat ben je onderwijs aan het meneer? Sint-Anne. Sint-Anne? Ja. Je komt uit Sint-Anne? Ja.
Oh, en wat is er zo mooi om Sint-Anne? Nou, een mooie plaak. Oh, in het noorden. Hem niet aan, hè? Maar wat doen jullie nou dan? Even een waskepie. Dat ken je Sint-Anne toch ook wel? Ja, maar dan ben je er ook even uit, even fietsen. Is het zo? Ja, zeker. Ja, ben ervan. Hè? De Friese Vlogger, ik ga een YouTube-kanaal. Oh, YouTube-kanaal. Ja. Ja, juist. Ja. Ja, dus nou even waarom naar Sint-Anne? Ja, even naar Sint-Anne en even naar de Karwei. Via erop. Maar ben je dan echt een Sint-Anster? Ja, ik ben Zie je dat zo? Sint-Anne Buurster. Een Sint-Anne Buurster, maar dat zou zeggen? Ja. Dat is een moeder vol, man. Ja, zeker. Ja. We praten niet Fries, we praten Beels. We praten Ja, Beels. ik nog eens een keer, hè? Ja. Ja. Het scheelt net vol, maar... Is het anders dan Friesk? Ja, dit is wat platter, hè? Ja? Ja. Als wij in Holland komen, verstaan ze wel Beels, maar verstaan ze geen Fries. Nee, maar het beeld is een beetje... Oh ja, dat vertelde je in mijn laatste inderdaad. van Dan ligt het wat alles meer op het Hollands. Hollands, hè? Vanwege de meesten die de diekenbouw Ja, waren. die is, vroeger. ja, diekenbouw. Ja. De diekenbouwers. Ja, zo hier, hè? Ja. Maar ben je ook een verre nazaat nog van een diekenbouwer? Nee, maar ik ga wel in een week aan boot zitten. Oh ja? Ja. Oké, dit zit er woord in het bloed. Ja, het zit wel bij. Ja. Ik kon natuurlijk misschien om de pet eigenlijk, hè? Ja. Nou, Ja. mooi en wat je denkt. Ja, eventjes, hè. Er zei een persoon die zei het is misschien wel leuk om dan ooit meestal te interviewen die voor de breiers in de waard zit. Ja, nou, dat treft. Die kent dan net een kant doen. Nee, ik ken het niet. Dat is echt zo. Oké, mevrouw, een goed begrip hij wel eens jet van de Friese Vlogger. Ja, dat zeker. Oh ja, tuurlijk. Ja, dat is natuurlijk wie niet. Dat weet ik niet. Ja, allemaal kijken. Ja. Ja. En hoe bent u er zo achtergekomen achter het kanaal van de Friese Vlogger? Dat weet ik eigenlijk niet. Praat je ook Fries trouwens, want ik praat nog Nederlands. Ja, maar- ik spreek geen Nederlands, Fries. Maar ik versta het goed. En hoe ben je ook zo te landen gekomen op het kanaal van de Friese Vlogger? Nou, iedereen in Leeuwarden wist het een beetje. Zo, ik weet het eigenlijk niet precies. Via. Oh, Ja. dat is wel grappig. Wat vindt u van de video's? Ja, leuk. Grappig. Ja? Want en wat vindt u het leukste? Dat ik met mensen op straat Precies. spreek? Of, Dat, ja. Ja, Weet hè? zo, wat je net hier... Ja. Want ik zit zelf... Ja, nee, ik weet het verder eigenlijk ook niet. Nee. En waar bent u onderweg naartoe? Naar huis. Oh, naar huis. Ja. Je bent aan het werk geweest? Nee. Nee? Dat zou eigenlijk wel moeten, maar ik ben gaan winkelen. Oh, nou, dat is toch ideaal? Ja, soms gaat dat Toch zo. mooi als je die keuze kunt maken, Ja, toch? dat ook, ja. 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 Nou, te gek. Nou, succes, hè? Wat heb je nou gekocht dan? Dan ben ik wel benieuwd. Oh, oké. Ja, nou, schoenen en alle dingen die ik eigenlijk niet nodig had. Mooi. Mooi. Ja, nu denk ik al, wat heb ik nou eigenlijk allemaal weer meegenomen? Nou, prima. Hartstikke bedankt. Ja, jij ook. In een andere manier wordt het een beetje lacherig. Ik denk niet hoe het komt. Ja, maar jongens, zijn bescherig straks. Wat zei je, jong? Jongens, zijn bescherig straks. Dan kom je heel direct nog op. Hoeveel yield had je nog in de beurs? Nou, dat interesseert me niks. Nee. Nee. Hoeveel geld had je ook in de beurs? Pas je de blazen niet van? Geld speelt geen rol. Ik ken het meer. 20 euro. Dat weet ik zeker. Nou, doe. Ja, ik ken natuurlijk verder in de Noorderprins toen en nog meer mensen vragen, maar in principe kan ik zeggen van bereid ze nou een einde aan en dan gaan we in deel 2 weer verder met deze serie. Waarvan ik nog net weet wat de naam wijzen zal. Maar doe een toon omheen als het leuk vond en abonneer je als meer zien wilt. Hoi, hey, wat is dat joh?